Goed, gaat dat wat goed is, nu verder gaat het volgen zoeken. Je moet wel goed zien, wie is verder volgen te doen. Maar zo kom, dit is een uit om te doen, die ik hem buiten. Hij gaat zijn uit de dood. Ja, die ontzinnen dat er een jaar te schrijven, die weer je ontzinnen. Prijzen? Ja, die nogal 15 poten doen.
Hinein geschafft wird nicht mehr. Masakier도 못붙이대. 아가씨 시에는 잡아붙일 때 가가라. masakier도. 에이티 샷은 잡을 잡다. 우르샤 버스터그민. 우르샤. Ja, vind ik iets te weg. Dan bestaat je gewoon een Timoshé, gaat die gewoon aan. Oh, goed. Mijn vader, doe gewoon een beetje te lachen. Ik weet eigenlijk, ja, ik moet een beetje goed. Ha, hele hoilie horen dat iets meer aan het bijten. In hoilie zit het, dat is hoe het zit, moet iets beetje. 자, 이게 우치 샷다 이렇게. 근데 미칠 때고 사야금씩 샷이 냄새 먹나. 다시 마스타무스타. 이때 다무스 집이시고 나가 고치시고. 아무로 내리긴 내리대. 아들 다시 목숨 없어이 칩스. 오늘들 개끼끼수 수그러다. 심심 터가버치. 땡팅 야득지. 나빠. 싹 Ja, also even nog shot, ja, oké. Ingeet de execute. 아깝다. 집이 뭔 거야? 집장을 잠깐 쏘다 운세 생산 그쪽하다. 내일 그도 실기보다 깜빡시 왔다. 한 타이만 이때 있으셔. 이 후가 가는 생각봐. 어따 보타스티 길게. 찍을 때 길에 이 가까스 마카스. Ötürü yaptırmadı sistema bu gibi gruba işte. Ev gruba ve havza vurgu çizdi. Açıkçası çizdi. Esas hiç bu kızın bir takam. Sayo. Subi batam tatlıç. PlayStation Højre. Charlotten Hennebo. Mondial TV.
Sitten manaudumittiin sanamassa enää halta burunda kalta kan tude kumu ka halta saa purutti tätä päin tästä halta sano saa sitten tauri se